Dat heißt, die Arm geht. Also das ist ein bisschen auch, so, aber ist ja. Früher habe ich kake jeder Mensch een Kuh oder een Jeet. Und was ich nu vertellen will, dat is een stukje van een Jeet. Die Jeet, dat war het genügsamste der, wat het zich maar jof. Bloß eens in het jaar, da kwamen Probleme. Und dat war, wenn sie naar de Heer moest, dat ding jene hier. Da woonde hier kake in een mens, der heet de Hein. Dat was een arme mens. Waarom? Weil der hem niks te melden hou. Hein dronk zich zo hier in zijn schnapske. Aber zijn vrouw, Stina, jof hem geen geld dafür. Hein wordt dan door was Stina met die jeet en een mark de geld naar de Heer geschikt. Wie de Hein in Weerle langs de Zwarte Melling kwam. De Zwarte Melling, dat was een wirtschaft. Toen dacht hij bij zich, wordt het niet beter, wenn ik voor dat geld met een paar drapjes drinken würde? Hij keerde in. Wie de Hein die ganze markt verteerd had. Damals, toen kon ze een drapje in de grosch. Kreeg hij zich zijn jeet, die hij aan een toen vastgebonden had, en schuggelde over de woom op hem aan. Voller onrust sting Stina al in de poort en wurde ganz opgericht. Hein het zich goed gestangen. Ja, zag Hein, sie het goed gestangen. Na 3 weken, toen was die jeet weer bukkig. Toen moest die ganze procedure weer wiederholt werden. Hein kroeg weer met zijn jeet los en verzorgd dat geld ook weer bij de Zwarte Melling. Na 3 weken, toen vong die jeet aan de troeren. Sie lot de Uhren hangen en vroot niet meer. En wie de Hein eines Morgens naar de Stallerin kwam, toen was die jeet kapot. Hein blieb wie versteinert staan en riep, Stina, komm eens, de jeet is dood. Stina liet verschreckt de schottelsblok, der met gerade aan het uitvringen was, weer in het spulwater terugvallen en leven roet. Fassungslos starrte Stina op die jeet en zag, nee, die jeet is niet dood, die is mausedood. Er was doe wel vuur onder je dak, wie dat Stina daar hinger kwam, dat de Hein dat ganse dekgeld verzorpen had. Met een knalroe kop van erger brulde Stina de Hein aan. Du duppescheuer, du herringsbendier, du werkenskop. Van nu aan schleppst du niet meer bij mij. Wacht maar, ik zal dich dat zoepen wel uitdrijven. Du kunt op de overste vulderen liggen. Nu droeg Hein jeden avond de zolder op en schlief den Schlaf des Gerechten. Af en toe keek hij ons op zijn vrouw aan, aber die houdt met lier met hem en zag maar bloos, erop met dich. Zo ging dat veel weken lang, toen werd Stina krank. Langzaam kreeg ze het met de angst te doen. De dokter moest komen, aber het nutste niks. Na 5 weken toen sting Stina het avonds aan de trap en jurien, het kon zich niet beroeien. En wie de Hein nu kwam, dus het Hein, nu maar vlot met dich naar de kamer rennen en engageert het met je nou zo wie ons arm heet.